Onze provincie staat bekend om zijn culinaire streekproducten en ambachten. In de keuken van Zeeland ga ik op zoek naar de verhalen achter deze culinaire parels. Deze week Zeeuws bier. Hey Theo, kerst komt eraan. Wat ga jij nou voor lekkers maken? We gaan Peruaanse zoete aardappel pompoendonuts maken. Ook wel picoronnes genoemd. Wat ga je met het bier doen? Nou, dus gaat traditioneel een vijgensiroop over. Ja. En daar verwerken we het bier in. Ja. En er komt een heerlijke stoofpeer bij, gestoofd in bier. Ik ben hartstikke benieuwd. Eerst ga ik even bij Kees kijken hoe het bier hier gebrouwen wordt. Super. En dan kom ik daarna terug om te proeven wat je hebt gemaakt. Heel veel plezier. Tot straks. Ja, dat is goed. Tot zo. Hoi. Hey, proost Kees. Hé, Margot. Wat ben je aan het tappen? Ik ben een stout aan het tappen. Oké. Dus, vorige week gebrouwen. Gaan we eens kijken hoe die is. Mooie kleur. Lekker wat koffie, hè? Heel mooi ziet het eruit. Dat schuim erop is ook En prachtig. als je ook ruikt, is gewoon koffie en chocola. Zo, dat is vol van aroma. Dat is echt zalig. Dit is dus geen IPA. Wat is het verschil tussen stout en IPA bier? Een IPA is altijd licht van kleur. Er zit veel hop in voor de bitterheid en voor de geur. En een stout is altijd zwart door het gebruik van zwarte mout. Je kan zien, de kleur is echt helemaal zwart. En daar heb je ook een koffie en een chocoladesmaak. Wat is de basis van bier? Alle bieren worden gemaakt van water, mout, hop en gist. Daar kan je het recept mee samenstellen. Maar ik kan het laten zien. Nou, graag. Loop je Ja, mee? ik loop zeker mee. Leuk. Ah, Kijk, hier hier ligt, zie ik wat liggen. hier ligt alles. Ja. Weet je hoe bier gebrouwen wordt? Nee. Nou, ga ik uitleggen. Veel water voor nodig, middelbus leidingwater. Ja, lekker. En dan doen we mout bij. Dit is een lichte moutsoort. Eigenlijk basis voor pils, voor blond, IPA's. Daar doen we grof malen. Dan maken we een beslag van. En later zet dan de gistsuiker om in alcohol en koolzuur. Dus hoe meer mout, hoe meer alcohol. En dan doen we de hop bij. De hop koken we mee voor een uurtje, 1,5 uur. Dan komt dus de fruitige smaak bij, de bitterheid. Ja. Als je ook een hop ruikt, dat is heel fris. Nou, dit ruikt al naar bier. Ja. Ik denk dat dit is niet het enige wat je nodig hebt. Nee, Wat nee, zalig. het is wel Ja. belangrijk. Dus het is een heel fruitige, een beetje citrusachtige geur. Dus dat geeft geur aan je bier, maar het heeft ook een conserverende werking. Oké. Dus we hebben altijd hop nodig, want zonder hop wordt het bier slecht. Ik zie hier nog andere moutsoorten liggen. Deze gaat in dat stoutbier. Het is een beetje een mout van een iets hogere kleur, dat geeft weer een vollere smaak. Zo, maar dit smaakt gewoon heel erg naar koffie dan. Ja. Koffie, Lekker. chocola. Ja. Nou snap ik ook die verbintenis met dit bier. Ja. Waar doe je dat? Dat water mengen met dat mout en die hop? Dat doen we in de beslagkuip. Ja. Dat is een paar uur werk. We koken het bier voor 1,5 uur, wordt teruggekoeld en komt dan in een gistingstank. Dus daar zit het bier in. Ja. En hoe lang zit het bier erin? 2-3 weken. Oké, en daarna kan het al in de Ja, blikjes? dan daarna vullen we af. Dat is eigenlijk best wel een kort proces. Ja. Dit is de IPA. Ja, dit is een tank met IPA. Vrij jong. Dus kijken of er En wat is jong in jouw Deze is een optiek? week oud. Hij is nog niet helemaal helder. Kijk. En je ziet dat de kleur veel lichter is als de net, hè? Ja, Veel lichter van kleur. ja, klopt. En hoeveel liter zit er in deze tank? 2.500 liter. 2.500 liter. En hoeveel van die tanks heb je hier dan in totaal staan? Hier 11 staan. 11. Hier staan er 11 en hiernaast staan er 4. Oké. En dat iedere 2-3 weken worden die dus weer helemaal aangevuld? Ja. Nou, ik ben wel benieuwd. Ruikt het goed? Ja, dat ruikt lekker. Oké. Nou, proost. Proost. Nou, dan proef je die hop met dat citrus heel goed in Ja, terug. absoluut. En want hoeveel bier heb je in het assortiment? We hebben een standaard assortiment van 9 bieren.
We hebben seizoensbieren en we brengen elke maand 2 tot 3 eenmalige brouwsels uit. Zo, Ja. en die ontwikkel je zelf? Ja, allemaal zelf. En ik denk dat we al iets van 250 bieren gebrouwen hebben. Wow. Ja. En die zijn hier alleen maar in Zeeland te koop? Nee, we verkopen ons bier in Zeeland en Nederland. Hebben export door heel Europa, Canada, Amerika, China, Australië. Zo. Overal. Je bent een begrip. Ja. Hoe ben je er ooit mee begonnen? Ik ben ooit begonnen als hobbybrouwer, als grapje. Gewoon thuis in de keuken. 20 liter. Gewoon als grapje. Als grapje, als hobby. En later ben ik gaan werken bij Emelis in Kamperland. Dan ging ik van 20 liter naar 1000 liter. En na 6 jaar dacht ik, ik ga het gewoon zelf doen. Die smaakt naar meer, dacht Dat je? maakt naar meer, ja. Ja, Dus, dit kan doen me we nu 6 jaar. voorstellen. Ja. Maar bij bier moet je wel wat eten. Dus Ja, ik ga eens absoluut. even kijken bij de kok, bij Theo. Ga je mee? Ja, tuurlijk. Oké. Ja, kijk eens. Hier komt de feestplank. Ja, zeker. Wow. Het zijn picarones. Peruaanse pompoenzoete aardappeldonut. Eet smakelijk. We gaan even proeven, Kees. Heerlijk. Ja, dat is goed. Die ziet er het beste uit. Aan Ik jullie zie de het eer. al. Aan jullie de eer. Ja. Wil je meeproeven, Theo? Oké. Zeker. Het is helemaal hip om met bier te koken op het moment. Je kan ook veel mee doen met bier. Het heeft veel meer smaak. Er is gewoon veel meer te beleven met bier. Ja. Lekker combineren met het stoofpeertje. Oké. Een beetje van de siroop. Kijken. Wat vind je ervan? Dat is echt geweldig. Heerlijk. Dankjewel. Toppie. Proef jij nou bier terug, Kees? Ja, ik proef toch het zoetige van de barleywijn. Ja. De moutigheid, de zoetigheid, absoluut. Proef je Mooi. echt goed En de terug. fruitige tonen denk ik proef je ook wel absoluut. terug. Hè? Ja. Wil je nou weten hoe je deze donuts thuis maakt? Kijk op onze website voor extra tips van Theo en alle ingrediënten. Eet smakelijk en alvast fijne feestdagen. Nou, jullie ook hè? Lekker hoor.